But I took my religion for granted. Maar ik nam mijn godsdienst heel erg voor vanzelfsprekend. Whenever someone asked me, are you a Seventh-day Adventist? Als iemand mij vroeg, bent u zevende-dagsadventist? I would say yes, Dan zei ik ja, because my parents are Seventh-day Adventists. want mijn ouders zijn zevende-dagsadventist. And so like any young people, En net zoals heel veel jongeren, we wanted to make it big in this world. wilden we het redden, verschoppen in deze wereld. By profession, I was like a political cartoonist that draw cartoons. Ik was een politieke cartoonist. So I study a lot about world events. En daardoor leerde ik veel over de wereldgebeurtenissen. And I need to study the character of every politician. En ik bestudeerde het karakter van die verschillende politieke figuren. So that I can draw funny caricatures. Zodat ik hele grappige cartoons kon tekenen van hen. And so that was my life for some years. Dat was mijn leven enige jaren. And then I went over to Australia. Toen ging ik naar Australië. And there I wanted to make it big. En daar wilde ik het heel verschoppen. But then my mother made me to stay in a pastor's home. Maar mijn moeder die had een plek voor mij georganiseerd in het huis van een predikant. And I, being a Seventh-day Adventist, En ik was zevende-dagsadventist. I was not really spiritual. Ik was niet zo geestelijk. And so every evening and morning they will have their worship. Dus iedere ochtend en avond hadden ze aandacht. And I was saying, well, anyhow, to cooperate, I'll attend the worship. Ik dacht, nou ja, ik moet ook een beetje coöperatief zijn, dus ik zal meedoen hieraan. And now the pastor was studying Daniel chapter 2. En de predikant bestudeerde Daniel 2. And when I was in the world, Toen ik in de wereld kwam, I always wondered why Europe is divided into many countries. vroeg ik me altijd al af waarom Europa verdeeld was in zoveel landen. And I had this great idea that Europe has to be united. En ik dacht er ook zo over, het zou goed zijn dat heel Europa verenigd is. And so Daniel chapter 2 became very interesting. Dus Daniel 2 was voor mij erg interessant. Because what is Daniel chapter 2 talking about? Want waar gaat Daniel 2 over? Talking about Western Europe. Het gaat over West-Europa. And to make the story short, En om het verhaal kort te maken, I realized that this great unification in Europe is against the divine prediction. ik realiseerde me dat dit grote plan voor Europa tegen de voorspellingen van God inging. Then I found the Bible very interesting. En daarom vond ik de Bijbel nu wel erg All interessant. these years I had the Bible with me. Al deze jaren had ik de Bijbel notabene bij I was me. only collecting dust. En er kwam allemaal stof op. And I used to go to church just for my parents' sake. En ik ging gewoon naar de kerk voor mijn ouders. And for 10 years I never attended church. 10 jaar lang ging ik helemaal niet naar de kerk. But thereafter I started to attend church regularly. Maar daarna begon ik weer regelmatig naar de kerk te gaan. And since 1994 En sinds 1994 I got into the ministry work. kwam ik weer terug in het zendings. And right now we're doing medical missionary work. En op dit moment doen we medisch zendingswerk. Now in India, it's not a Christian country. India is niet christelijk. They look at Christianity as a Western religion. En het christendom ziet zij als een westerse godsdienst. And therefore I have to move about very wisely. En daarom moet je heel erg verstandig te werk gaan. In India there are many gods. Want in India zijn er heel veel goden. There are like 1 billion gods. Misschien wel, een biljoen of zo. They can create their gods. Ze kunnen ook zelf goden scheppen. The last god they created was the cricket god. De laatste god die ze hebben gemaakt was de cricketgod. Because they want the blessing to fall upon the Indian cricket team.
Want het cricketteam in India wil natuurlijk wel winnen, dus daar hebben ze een speciale God voor nodig die hun zegent. And so if I go to them and talk about the 10 commandments, Dus als ik naar hen toe ga en ik praat over de 10 geboden, they will know that I'm trying to convert them. dan weten ze direct dat ik hun wil bekeren. And so how do you talk to a non-Christian? Dus hoe kun je nou het gesprek aangaan met iemand die helemaal niks heeft in How het do you christendom? talk to a Muslim person? Of met een moslim. Well, the organized church has their strategy, De georganiseerde gemeente heeft zijn strategieën, which I really don't agree. waar ik niet achter sta. Because why should you study Islam in order to witness to them? Want waarom moet je de hele islam bestudeerd hebben om een getuige te kunnen zijn? There is no time for that. Zoveel tijd hebben we helemaal There are niet. many religions in the world. Er zijn heel veel godsdiensten in de wereld. Hoe ga je dat doen? And so I learned something, Dus ik heb dit geleerd. not that I'm ashamed of Christianity, Niet dat ik me schaam voor het christendom. but the first step is not to project your belief system. Maar het eerste wat je zou moeten doen is niet om je eigen geloofssysteem te projecteren. But I know the 10 commandments are the 10 laws that guide human behavior. Maar de 10 geboden zijn wel principes die menselijk gedrag en leven coördineren. You cannot ignore the 10 commandments. Je kunt de 10 geboden niet negeren. So I never begin from the first commandment Ik begin nooit bij het eerste gebod. to say to my Hindu friends Om tegen mijn hindoe vrienden te zeggen that there is only one God. dat er maar één God is. Because the first commandment says, thou shalt have no other gods before me. Want het eerste gebod zegt, gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. So I always start from the bottom. Dus we beginnen van helemaal beneden, bij het 10e gebod. Thou shalt not covet. Gij zult niet begeren. Whether you're a Muslim or Hindu or Buddhist, Want wie je ook bent, of je nou een hindoe bent, of een moslim, of een boeddhist, they have to agree with the last commandment. ze moeten wel instemmen met het 10e gebod. If they don't agree, Als ze zeggen, ik ben het er niet mee eens, that means they're happy for anyone to covet their wives or husband. dan betekent het dus dat ze blij zijn als iemand hun vrouw of hun man pikt. And so they always shake their head, yes, we agree with what you're saying. Dus als je het daarover hebt, dan schudden ze altijd instemmend. And then next I go to the next, En dan het volgende, not to bear false witness. dat je geen vals getuigenis moet geven. And you see, as I go up the 10 commandments, En als je dus steeds verder omhoog gaat naar in de 10 they know geboden, their religion, ze kennen hun eigen religie. they know what is in their religion and what is not in their Ze religion. weten precies wat er hoort in hun godsdienst en wat er niet bij hoort. And by the time I reach to the first commandment, Tegen de tijd dat ik bij het eerste gebod kom, they know that there's only one God. dan weten ze automatisch dat er maar één God is. They know that there's only one true religion. Ze weten dat er maar één ware godsdienst is. And then they ask me, En dan vragen ze mij, what religion do you belong to? welke godsdienst hoort u dan bij? Then I tell them, I'm actually a Christian. En dan zeg ik, nou, ik ben een christen. I don't say I'm a Seventh-day Adventist directly, Ik zeg niet direct dat ik zevende-dagsadventist ben. because I remember one time, now I still have more time, Want ik weet, because this has not been set up. Oh, something's there. So just to make the story short, one day I was flying from Nepal to India. één keer toen vloog ik van Nepal naar India. And there was an American man next to my seat in the plane, En er was een Amerikaan die naast mij zat in het vliegtuig. and we got into a conversation. En we kregen een gesprek. And he was saying, oh, Nepal has got such stringent laws. En hij zei, oh, Nepal heeft zulke strenge wetten. You cannot preach Christianity in Nepal. Je kunt het christendom niet prediken in Nepal. If the government finds out, you are deported. Als de regering dat uitvindt, word je uitgezet. And the local people are put in prison for 5 years. En de lokale bevolking gaat 5 jaar de gevangenis in. Now he did not know I'm a Christian, Hij wist niet dat ik een christen was. and I started to
talk to him like a human being. En ik sprak met hem gewoon mens tot mens. I started to talk about the 10 Commandments. En ik vertelde hem over de 10 geboden, maar ik noemde het niet And I de never 10 geboden. used the word thou. Thou shalt not covet. Thou shalt. Ik zeg nooit, gij zult niet enzovoorts. Die woorden gebruik ik allemaal If niet. not, he'd know I'm a Christian. Want anders weet hij direct dat ik christen ben. So I'm like a good Jesuit. In die zin ben ik als goede Jezuïet. We infiltrate for the good. Infiltreren voor het goede, weliswaar. And I presented these biblical principles, how they guide human life. En ik vertelde over deze Bijbelse principes, hoe zij het leven besturen. And I said, I was there in Nepal, I have no problem. En ik zei tegen hem, ik ben in Nepal geweest, ik had helemaal geen probleem. And he liked the presentation. En hij kon daar iets van opsteken, van de manier zoals hij het presenteerde. And then he asked me, En toen vroeg hij, to what religion you belong to? tot welke godsdienst behoort u? I said, I will answer that question because I already had a talk with you. I will answer that question because I already talked to you. En toen zei hij, ik zal de vraag beantwoorden, omdat u al zover weet. We hebben al een gesprek gehad. Of wat? You can put it as a readable file. Yes. And so I said, I'm a Christian. En toen zei ik ben christen. I knew what was the next question. Ik wist wat de volgende vraag zou zijn. Which denomination? Welke denominatie dan? And I told him, yes, I knew you will ask me this. En toen zei ik, ja, ik wist dat u dat zou vragen. If I would have told you at the beginning, Stel dat ik u dat aan het begin had verteld, we would not have had this healthy conversation. dan hadden we deze gezonde conversatie niet gehad. And I told him I'm a 7-day Adventist. En toen zei ik tegen hem, ik ben zevendedagsadventist. Oh, I live near Loma Linda University. En hij zegt, oh, ik woon dicht bij Loma Linda. Know about 7-day Ik Adventists. ken zevendedagse adventisten. And therefore what I'm trying to tell you, denominations build walls. Kunnen jullie het zien? Of zullen we het iets zien? Het is een beetje vaag. Er zitten ook een paar spots op. Het helpt een beetje. Maar er zitten een paar spikkels op, zie ik. Ja. Is the sound system okay? Not yet. Not yet? Okay, then it is. Ja. Ja.
can read the text. Ik hoop dat jullie het kunnen lezen en anders dan ga je het horen sowieso. Livestream. Technical problems never leave me. They follow me. Technische problemen volgen mij altijd, waar ik ook ga. Ja, dat zit er. Oh, nou is het nog verder. We are all waiting for the second coming of Jesus Christ. We wachten allemaal op de wederkomst van Christus. The second coming of Jesus Christ will become a reality very soon. De wederkomst van Christus zal spoedig een realiteit worden. And I look for this great day. En ik zie uit naar deze dag. And the Lord wants His people to be ready. En de Heer wil graag dat zijn volk voorbereid is. We know Jesus is in the most holy We place. weten dat Jezus in het allerheiligste is. As you go to Revelation chapter 22, verse 11. In Openbaring 22 vers 11. Okay, wait. Do I point in this direction? Yeah, it changes. It changes? No, it's not from yet. Or maybe can I give you a signal and then you can change from there? No, that's too soon. Yeah, we can just say in the meanwhile. Just give me a signal to change. Okay. Yeah, change. You would change or I would change? It change. Okay. If you look in Revelation 22, verse 12, In Openbaring 22 vers 12 staat er. Jesus is saying, Behold, I come quickly, Jezus zegt, en zie, ik kom spoedig. and my reward is with me En mijn loon is bij mij. to give every man according as his work shall be. Om aan ieder te vergelden zoals zijn werk zal zijn. Now we know this great controversy is coming to a close. We weten dat de grote strijd tot een eind komt. And Satan knows that his days are numbered. En Satan weet dat zijn dagen geteld zijn. But if you look at the pen of inspiration, it says, Als we kijken naar de pen van inspiratie, staat er Satan numbers the world as his subject. dat Satan de wereld als zijn onderdanen ziet. He has gained control of the apostate churches. En dat hij de controle, de macht heeft over de afgevallen kerken. So the devil knows that the majority of people in this world, he has control. Dus de duivel weet dat hij de meeste mensen in de wereld in zijn tas heeft. Except, Maar, it says here, but here is a little company maar hier is een kleine groep that are resisting his supremacy. die zijn, even kijken, die zijn superioriteit negeert. If he could block them from the earth, Als hij ze kon wegvagen van de aarde, then his triumph will be complete. dan zou zijn overwinning volmaakt zijn. And therefore, Satan wants to obliterate all Sabbath keepers. En daarom wil Satan alle sabbatvierders wegvagen. That's Testimonies for the Church, page 231. Getuigenissen voor de gemeente, bladzijde 231. So here Satan wants to destroy God's people. Dus Satan wil Gods volk vernietigen. How will he do it? Hoe gaat hij dat doen? As we read on,
It says in the near future, In de nabije toekomst he will stir up the wicked powers of earth zal hij de goddeloze machten van de aarde aanvuren to destroy the people of God. om het volk van God te vernietigen. And so Satan is making preparation. En Satan die treft daarom voorbereiding. Satan is not sleeping or idle. Hij slaapt niet. He is a 24/7 devil. Hij is 24/7 is die duivel. And that means we have to be 24/7 Christians. En dat betekent dat wij ook 24/7 christenen moeten zijn. And so the devil had a board meeting. De duivel die had een bestuursvergadering. It says Satan called his evil angels together for a meeting. Satan riep zijn boze engelen bij elkaar voor een vergadering. Satan told the angels that as long as he had power and authority upon the earth, En hij vertelde, zolang hij macht en autoriteit had op aarde, they must work harder. moesten ze harder werken. Their work against Jesus' followers must be 10 times stronger than he had been before. Ja, 10 keer harder moesten ze tegen de volgelingen van Christus ageren als daarvoor. The devil knows that he had but a short time. De duivel beseft heel goed dat hij een korte tijd heeft. Therefore, very soon a law is coming. En daarom komt heel spoedig een wet. Okay, again I have some problem. Okay, there. All will be required to render obedience to human edicts in violation of the divine law. Ja, iedereen die zal gevraagd worden om gehoorzaamheid te geven aan menselijke edicten met het overtreden van de goddelijke wet. And those who will be true to God En diegenen die waarachtig willen zijn tegenover God, will be betrayed both by parents zullen verraden gaan worden door hun ouders, and brethren broeders, and kinsfolks zijn landsgenoten and friends. en vrienden. You know, our characters will be tested when we come into a crisis. Onze karakters zullen worden getest als wij onderzoeken. There will be great pressure that will be put upon us. Er zal enorme druk op ons uitgeoefend worden. And under pressure, you either can make diamonds or you can crumble. En onder druk kun je dus of een diamant worden of in stukjes gaan. You know, we are having these camp meetings in order to prepare God's people for what is coming soon. We hebben deze campmeetings om Gods volk voor te bereiden op wat spoedig over de wereld zal Now, komen. it says all will be required to keep the Sunday law. Iedereen zal de zondagswet moeten gaan houden. Because Revelation 13, chapter 13, verse 8 says, Want Openbaring 13 vers 8 zegt, and all that dwell upon the earth shall worship him. en allen die op de aarde wonen zullen het aanbidden. Okay, I'm having a battle with my PowerPoint. So the whole world will worship the devil, De hele wereld zal de duivel aanbidden, but not God's people. maar niet Gods volk. And therefore, the devil wants to bring us into a situation De duivel wil ons daarom in een situatie brengen, to bring us into a Red Sea situation, een soort situatie als bij de Rode Zee. like how ancient Israel was. Zoals bij het vroegere Israël. On the left side was the huge mountain. Links was de grote berg On the right side, huge mountain. en de rechterkant bergen. And behind Pharaoh and his army is coming. Achter hen aan kwam Farao met zijn leger. And before them is the Red Sea. En voor hen de Rode Zee. What will you do? Welke kant kun je dan op? That's what the devil is trying today, to bring us to this situation.
Dat is wat de duivel probeert ons in het nauw te brengen. And so what is happening today is that there is a centralization of all systems. En wat ze dus willen doen is om alle systemen te centraliseren. And this is what I want to talk this afternoon. En dit is wat ik wil delen met jullie. It's good to have money. Het is goed om middelen te hebben, niet? You should make money as your slave. Geld moet je slaaf zijn. Not money making you a slave. Maar niet dat het geld jou tot slaaf For maakt. the ministry work, we need money. Voor zendingswerk zijn ook middelen And nodig. the devil knows that if the agencies can control money, En de duivel weet dat wanneer het geld beheerst kan worden, then God's work can be delayed. dan kan Gods werk ook vertraging oplopen. And financial freedom that we all had over the years De financiële vrijheden die we hadden over de jaren, is going to disappear. zal verdwijnen. I wish my slides can move as I talk. Ja? Okay, here it comes. Now there is a book. Er is een boek. It's entitled Digital Dollar Dystopia. Dat heet Digitale Dollar Dystopia. Wat dat precies inhoudt, weet ik nog niet. Okay, it says how CBDC will end our financial freedom. Hoe CBDC een eind zal maken aan onze financiële vrijheden. You know what's a CBDC? Weten jullie wat CBDC is? You ought to know. Dat zou je moeten weten. Because they're going to run your life and my life. Want ze gaan uw leven en het mijne besturen. I know when we talk about finance, Wanneer we praten over financiën, we say it's only for the economists to Zeg maar. understand. oh, dat is alleen maar voor mensen die met economie te doen hebben. And therefore, these global players take advantage of the situation. En deze wereldleiders nemen daar, slaan daar een slaatje uit. Okay, CBDC, CBDC Central Bank Digital Currency. staat voor Centrale Bank Digitale, currency is eigenlijk geldeenheid. Now, how many of you buy your things by paying through mobile? Hoeveel van jullie betalen met je mobiel? Okay, very few. Praise Een God. paar. In India, almost everyone raises their hands up. In India bijna iedereen. Everyone has gone digital. Iedereen is al digitaal. Hardly people are carrying paper money. Er is bijna niemand meer die papiergeld op zak heeft. And they find it so convenient. Ze vinden het heel erg handig. You know, in India, In India there are pickpocketers. zijn namelijk zakkenrollers. Now they don't have that problem because everything is in the mobile. En nu hebben ze dat probleem niet meer, want ze hebben alleen hun You know, mobieltje. these are people in the world who cannot connect the dots. Dit zijn mensen in de wereld, ze kunnen niet echt de punten bij elkaar aan elkaar rijgen. And so, people today are paying online. Ze betalen online. Okay, I think it's stuck over here. How many of you know GPay? Hoeveel van jullie kennen GPay? Do you pay by phone, GPay? Gebruikt u dat op uw mobiel? GPay, kennen jullie dat? What online payment do you have here in the Netherlands? Wat gebruiken jullie hier? ID? Ideal credit card. Or coins or paper or credit card. Okay, you're still backwards. Jullie lopen nog achter. My country is not the first world, but it's much advanced than Netherlands. Het is nog niet zo met bankieren. That's getting outdated. Internet bankieren is al een beetje, je bent ook achter. ATMs,
in India are disappearing. Ja, wij zouden zeggen, de pinautomaten verdwijnen in You India. can't take your card and put in that machine and the money comes out. Je kunt niet meer zomaar geld pinnen in India. One ATM is near my home, Eén pinautomaat is vlakbij mijn thuis. and my wife used to go there and draw money out. En mijn vrouw ging daar wel vaker om geld te pinnen. And for the last few weeks, Maar de laatste paar weken that ATM is shut down. is die ook al